Welkom bij een nieuwe vlog van Willem en de cameraman. What up kiddo's? Ken je dit in het Fries? Hij is gelijk ouwe. Yo Ben, je hebt hier nog een vlog van mij te goeren. We zijn hier in Bolsward. Deze vlog gaat over de Gisbert Japiksprijs. Wat is de Gisbert Japiksprijs? Zo krijg ik uitlezen, cameraman. Jim vreeg hem grif aan wat de Gisbert Japiksprijs is. De Martini-kerken. Hier wordt dus zo'n 1947 de Gisbert Japiksprijs uitreikt. Eén keer in de 3 jaar. Dat is 2 hier. Nou ja, kiest de betoefde jury het beste literaire werk uit en die krijgt de Gisbert Japiksprijs. En een cheque van maar liefst €5000. Alleen nog, die is wel voor volwassenen. Maar, wist u dat ik de Gisbert Japiksprijs win ik is? Tenminste, als het in groep zo'n 8 zit. Ik zit wel in een stuk of zo'n 8 appgroep. Vertelt dat ik? Zit u in groep zo'n 8 en was de meid van, dan kind dat. Maar als het even een juf, of master, of baken, of beppe, een heid of mem. Of mij? Als het winnen was, zo dat net wel. Ik heb het nummer van een van de juryleden. Die zal ik één bellen. Cameraman, was dat geluid van die telefoon even niet zetten? Maar de cameraman. Zit u in de jury? En daarom Willem, mag ik even? Dankjewel. En hoe doe je het nou mooi? Stuur een gedicht in Vardesim. En uit alle gedichten worden de alve mooiste kezen. En een officiële jury ziet het uit die alve gedichten de allerbeste. Vanzelfs krijgen alle olfde gedichten alle aandacht. Maar wat krijgt nou ooit als winst? Nou, het begint dat de fotograaf, de wethouder en de jury bij die thuis komen om te vertellen dat ze woen was. En dan, in oktober, is het zover. Hier, in de Grote Martini-kerk. Toen moest in huid, mem, paken, beppe, broeken, zuske, maar ze alle helemaal nemen. In een volle zaal, met publiek, maar stoding gedicht voordragen. Je krijgt een gouden veer, een oorkonde en 5000 complimenten. Ah, mooi die. En na de tijd moest je op dit bord die handtekening zetten en komst je in de kunde maar de winnaar van de Grote Gisbert Japiksprijs. Na de tijd is er nog een feestje, want Do is de grote winnaar van de Lietse Gisbert Japiksprijs. Dit wie Willem. En ik wie de cameraman. En de cameraman. Oh ja, trouwens, wees net bang. Turing gedicht in. Het maakt het net uit hoe lang dat er is. Het hoeft net flatervrij. Het hoeft ik net echt te riemen. Als het maar instuurt, wees net bang. Want waar schreeuwt, die bleut. Dit wie Willem. En ik wie de cameraman. En de cameraman. En wat zou Pieter ervan? Is het on Jim, broek die binnen, broek die stim. Jong, rap, riem en screw, ik maat waarom naar mijn eigen eeuw. Dus lokkig gaat groep zo'n en 8, de dichtkunst ek al in de macht. Ze strijden hier om de heegste eer, want waar wint deze keer die voelbekeerde gouden veer. Lid al je holtjes wobbel je, lid al je holtjes wobbel je, lid al je holtjes wobbel je, lid al je holtjes wobbel je. Het is altijd een titanenstrijd om de Lietse Gisbert Japiksprijs. Altijd een titanenstrijd om de Lietse Gisbert Japiksprijs. Ja, genoeg. Ik wie Willem. En ik wie de cameraman. Ja, en de camera. Nou, de heup.